Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Bij ons in de studio Rob de Leroy. Rob, goedenavond, kerel. Goedenavond, Reinier. Ja, de Cruise in Summer Series. Even een korte historie. Wanneer is het begonnen en waar zitten jullie nu? Want dat is het belangrijkste thema van vanavond. Absoluut. We zijn begonnen, zoals iedere keer vertel ik dat, in 2001 op de Afzend in Schinnen. Ja. En van daaruit zijn we in 2003 begonnen bij de Burger King. 10 jaar gezeten, toen naar Schultz Park. 6 jaar gezeten, toen naar Hoensbroek toe. Gebrokenplein, ook gezeten, toen corona ertussendoor. En daarna weer op het Gebrokenplein, maar door overlast van hangjongeren. En die wat er met fietsen op het achterwiel rondrijden en dergelijke. En dan is het gewoon afwachten wanneer iedereen tegen een auto aanrijdt. Ja, dat kan niet, hè. En dan zijn de rapen gaar. Hebben we besloten om weg te gaan en hebben we een terrein gevonden bij De Vries Logistiek in Hoensbroek weer. En dat is bij het station in Hoensbroek in de buurt op de Montfortstraat 92. Kijk, daar hebben we dat in ieder geval gehad. Dus bij het station in Hoensbroek op de Montfortstraat nummer 92. En wat houdt de Cruise in Summer Series in voor de mensen die het nog niet weten? Ik kan me bijna niet voorstellen, vertel Rob. De Cruise in, dat is eigenlijk een bijeenkomst van mensen met oldtimers. Amerikaanse voertuigen, brommers, motoren. En dan praten we over oldtimers tot bouwjaar 1 januari 88. Amerikaanse voertuigen tot heden. Dat wil zeggen, bouwjaar 2024 mag gewoon komen. Brommers en motoren hebben we ook geen beperking op. Puur en alleen buitenterrein gejat op het terrein safe. Dus dan zeggen we, zetten ze maar op het terrein. Dan heb je Ferrari, Lamborghini-achtige, de exoten. Die mogen ook tot heden. En tegenwoordig hebben we een nieuwe categorie. Specials. En dat zijn dan auto's die wat toch wel bijzonder zijn, maar niet in de categorieën passen. Waarom bijzonder? Omdat er iets aan verbouwd is of zo? Kan. Ja. Maar het kan ook zijn dat het een speciale auto is binnen een bepaalde serie. Oké. Dus we pakken gewoon een stom voorbeeld. Een Fiat Abarth. Dat is eigenlijk een speciale auto binnen de Fiat groep. En zo heb je dus meerdere auto's die wat speciaal zijn. En daar willen we dan ook nog tussen haakjes die een kans geven om te mogen komen. Komt nou een tuningauto. Je kent ze wel, Fast and Furious-achtig. Ja. En die is extreem uitgebouwd, et cetera, et cetera. Die komt met 1 of 2 auto's, zullen we daar ook nog niet zo moeilijk over doen. Maar we willen dus niet hebben dat er daar 30 van die auto's staan. Nee. Want dan krijg je de overhand en dan is het niet de bedoeling. Het is elke hoeveelste donderdag in de maand? Elke donderdag gewoon. Elke donderdag? Tot 26 september is de laatste. Elke donderdag kan je dus gaan kijken. Hoeveel voertuigen staan er zo gemiddeld? Even voor de beeldvorming. Ja, het is tot we verhuisd zijn is het eventjes wat lastig. Tussen de, zullen het zijn, 15 en 20. En we hopen natuurlijk groter te worden. Ja. En het is altijd afwachten. Het hangt ook een beetje van het weer af. Alle factoren moeten eigenlijk zeg maar op de goede plek vallen. Ja, oké. Iemand die zo'n oldtimer thuis heeft staan. Of iemand die zegt van, hey, ik rijd elke dag in zo'n ding. Wat moet hij doen om in contact te komen met de Cruise in? In principe gewoon naar ons evenement komen. Ja, zeker. Dus op naar de Montfortstraat 92. En het belangrijkste van alles is, als je het in de navigatie zet, dan stuurt hij je via Mercedes Smeets daar naartoe. Oh. Maar dan kom je bij een bussluis uit. En dan sta je dan heel gekleurd erbij. Maar dat gaat niet verder. Je moet aanrijden via de verlengde Klinkerstraat of de Economiestraat. Ah, maar dat moet je natuurlijk wel weten. Heel erg belangrijk. Ja. Want van daaruit ga je dus het spoor over. En meteen achter het spoor moet je rechts de trein op. Dus misschien moet je dan zeggen, niet via de Korsenweg erheen, maar via een omweg erheen. Dat zou je kunnen zeggen. Ja, als je dat in de navigatie zet, dan doet hij het misschien wel goed. Wie weet. Goed, dat gezegd hebbende. Maar ja, goed, als je daar zit en je bent in de buurt van die busluis, ben je dan nog ver van de trein af? Nee, dan sta je ernaast, maar je komt er niet op. Oké. Dat is het lullige eraan. Dus je kunt ook niet daar ergens parkeren en lopend erheen? Als je te voet bent, of met een brommer komt of met een motor, dan kan je langs die busluis. Dat is oké. Je kan daar inderdaad wel je auto parkeren, maar dan moet je terrein oplopen. Ja. Maar ja, dan heb ik zoiets van, dat is ook lullig. Dus. Nou ja, goed, iemand die nog even erbij wil wandelen. Maar goed, dat gezegd hebbende. Wat ook speciaal is bij jullie, niet alleen in de zomer, ook in de winter. Wat doen jullie in de winter? Hebben we oneerbiedig een 6 weken dienst. Ja, ja, vertel. Het klinkt eigenlijk te gek voor woorden eigenlijk, als je erover nadenkt. Maar je moet het eigenlijk zo zien. 26 september sterft de Cruise in.
En wij vinden het zo erg dat we om de 6 weken dat herdenken. Ja. Bij Joe's Place in Brommelen in Wijnandsrade. Ja. Dus, en daar zitten we dan het zondagsmiddags van 2 tot 5. Lekker even te keuvelen over je bak. En weet ik wel. Hoe ze dat zo mooi noemen, hè? Benzinegesprekken. Benzinegesprekken. Maar ook, verdorie, ik heb toch dat onderdeel daar en daar uit weten halen. Oh, dat wist ik nog niet. Hè? Dat kan ook. Of je zit met een probleem, je komt niet verder. Misschien dat je daar net weer iemand treft die wat dan zegt van... hey, ik heb de oplossing voor jouw probleem. Ja. Of ik kom maar even naar je toe, ik help je daarmee. Dat is inderdaad ook een optie. Ja, dat is het sterke aan jullie groepen. Daarom bestaan jullie ook al vanaf 2001 eigenlijk, hè? Ja, 25 jaar of zoiets. Ja, binnenkort, hè? Ja. In 2026, 25-jarig bestaan. Ja, en ik zou maar... je hebt nog 2 jaar de tijd om te denken wat je daarvan gaat maken. Ja, als we dat overleven, dan doen we dat zeker. Ja, waarom zou je dat niet overleven? Je weet nooit hoe dubbeltjes rollen. Ja, nee, dat is waar. Dat is waar. Maar jullie hebben nu in ieder geval wel een nieuwe locatie. En jammer dat het daar op het Gebroken Plein niet meer kon. Want het was ook een mooie locatie, toch? Op zich wel, alleen we hoorden van verschillende mensen... niet alleen die hangjongeren waren een probleem. Ja. Die zijn trouwens in de hele regio een probleem. Ja. Maar er waren ook mensen die wat niet meer kwamen vanwege... er is niks te eten. En bij diegenen die wat er dan eten verkochten... daar ga ik niet bij eten. Je kent het wel, de vooroordelen. Daarvoor hebben we het hef in eigen handen genomen. Een eigen beheer hebben we dus een zogenaamde vreedschuurtje op ons nieuwe terrein. Ja. En daar kan je een cruise-in burger krijgen voor €2,50. Mm-hmm. En een cruise dog, oftewel een hotdog. Ja. En ook €2,50. En de blikjes die zijn helaas... €1,65 met statiegeld. Want tegenwoordig moet dat. Kom je terugbrengen, dan betaal je maar €1,50. Oké. Goed, noem nog even het adres. Montfortstraat 92, aanrijden via de Verlengde Klinkerstraat of de Economiestraat. Ah, kijk, nou, dit is een duidelijke gebruiksaanwijzing. Elke donderdagavond, dus vanaf... 7 uur. Tot? Ja, tot de laatste weggaat. Ah, oké. Dat kan 10 uur zijn, kan 11 uur zijn. Ah, oké, prima. Addio. Ja, addio. Addio.